Neffens Wetterskip Friesland wie het deze oever aan een opknapbeurt aan. Dus wie al je rijdt, en de rijdt is heel dicht op een wander. En het is zich in de jaren hier dat zo ontwikkeld. Wie nooit onderhoud pleegt aan die oever. En het werkt on diep online. In oktober is daarom een 5 meter brede sleetgroeven die in verbinding staat met de Lits. De natuurvereniging het bezocht de onlis te keren. Dat is net slagen. Dochs bleef ze bij haar standpunt. Wetterskip Friesland het bij de onlis juist keer onrichten. Als je in een bestaande natuurvriendelijke oever graven gaat, en het is ook nog een onbeschadigde oever wat de boeien aanbelangt, dan beschadig je natuurlijk in de eerste plek de boeien. Dan hebben we het nog net over al het leven wat in ruim 20 jaar lang zich hier ontwikkeld had. Daar ga je dan met goed geweld en de grote machines al het leven in een bepaald gedeelte van die natuurvriendelijke oever. Ja, dat helpt je feitelijk om zeep. Het idee van Wetterskip Friesland is dat door de nieuwe inrichting de wetterplanten, maar alle insecten en visken een betere kans krijgen. De rijtachtige planten, dus net alleen maar rijt, maar ook de lis, dus de gele lissen, de zeggers en alles wat erbij is, die kunnen je mooi in groeien. En ook de onderwetterplanten en de droogbladplanten. De lokale natuurbeschermers hebben er in elk geval geen betrouwen in. De tijd zal leren wat er gelijk het.